Het project is een idee van welwezенsorganisatie Keren. Jongeren kennen hier terjochten van problemen, van het ziekje naar werk, en het minderen van alcohol. En willen daarmee hopen door leeftijdsgenoten. Ilsa is stagiaire bij het stationnetje en ik ben een projectmedewerker en wij zorgen eigenlijk samen voor dat de jongeren hier komen, dat ze hier terecht kunnen, dat ze ondersteuning krijgen. Maar we voeren ook de intakegesprek met de jongeren, met vrijwilligers, dus ja, van alles. Zoals je hier achter ook ziet is een jongere aan het werk, die is momenteel met zijn cv bezig. En wij ondersteunen dan bij het maken van een cv. Dus waar moet je op letten, wat aandachtspunten. Morgen iemand het stationnetje feestelijk gaat dwarren. Maar gewoon jongeren binnen de dus al dwaande naar haar toekomst. De meesten die hier aan het werk zijn, die helpen me een beetje om wat geld hier te krijgen in het ziekenhuis van mijn opleiding. We ben les naar een ependij te west en dan binnen hun ik een beetje om dan juist wat de betere vragen te stellen, om daar wat duidelijkheid over te krijgen van wat ik weet te wonen. Dat denk ik dat ik zelf nog wel wat lastig vind, zeg maar. Komt het al je goed met die carrière? Ik weet wel zeker.